In IJsselstein ronkte zondag de motoren. Op het maisveld hield Autocrossclub Het Veurle haar thuiswedstrijd. Wij zijn aangesloten als ACC Het Veurle bij de ASUZ. Dat is de overkoepelende bond die hier in de buurt autocrossen organiseert. En daar zijn wedstrijden het hele seizoen door en daar rij je voor een kampioenschap. En dit is de ene laatste wedstrijd van het seizoen. En nog niet in alle klasses zijn de kampioenen bekend. Dus dat is gewoon super spannend. En zeker als je meedoet aan al die wedstrijden, ja, daar zit je gewoon helemaal in. Dat is gewoon mooi. Er waren die dag veel klassen actief. Waaronder ook de races voor de Junior Cup en het NK Jeugd. De jonge coureurs racen in de leeftijd van 12 tot en met 18 jaar. Voor wie de jongste crossers natuurlijk nog geen rijbewijs hebben. Dat mag, daar hebben wij speciale toestemming van de verzekering van. Want er is natuurlijk ook een verzekering voor dit evenement. En vanaf 12 jaar rijden ze mee bij de Junior Cup tot 15. En van 15 tot 18 rijden ze mee bij de NK Jeugd. En dat is inderdaad zonder rijbewijs. Maar is dat dan aangepast, die races daarvoor? Nee, ja, alleen dat dezelfde leeftijdsgenoten bij elkaar in één groep zitten. En een van hen is de 15-jarige Gijs. Voor hem was het een speciale racedag. Omdat ik kampioen kan worden bij de Junior Cup. Er zijn 14 crossen in een wedstrijd. En we zijn nu bij de 13e. Ja. Dus het is eigenlijk wel een hele spannende middag voor jou. Ja, eigenlijk wel, want er staat een kampioenschap nou op het spel. Ja, als ik vandaag niet word, dan kan ik het volgende week worden. Dus ja, het is wel spannend. Met zoveel jonge deelnemers aan de start rijst de vraag of autosport niet gevaarlijk is. Nou, ik vind van niet, maar ja, daar zullen andere mensen natuurlijk vast anders over denken. Want als je ziet, de auto's, de meeste klasses hier hebben een ijzeren kooi in de auto. Behalve de balkenklassen, die hebben dat niet. Dat noemt de naam al balkenklassen, die rijden met steigerplanken. En iedereen zit in een 5-punt schordel, heeft een nekband om, een helm op. En ja, ze zitten eigenlijk gewoon heel veilig ingepakt. Natuurlijk kan er altijd wel eens wat gebeuren, maar ja, voetbal is ook niet zo'n veilige sport. Volgens mij zijn er meer blessures bij als hier bij de cross. Naast Gijs verschenen er meerdere clubleden van de organiserende vereniging aan de start. Voor Ton verliep de race op eigen bodem niet helemaal vlekkeloos. Ik heb net de eerste Mainz gereden en het begon eigenlijk slecht. Met de koppeling kapot, daar hebben we nog even moeten verwissen, de motor eraf. Toen nog snel gemaakt, heb het dan mooi voor de eerste Mainz klaargekregen. Toen was ik tweede geworden, dus dat ging goed. Dus, maar de tweede Mainz was minder. Toen was de distributieriem kapot gegaan. En dus die heb je nou nog moeten maken of wat doe je er dan mee? Nee, die hebben we niet meer kunnen maken. Te veel schade aan de motor, de kleppen krom. Dus dat is over vandaag. Een hele teleurstelling voor Tom, want voor hem was het een speciale thuisrace. Nou, op de eigen wedstrijd dan wil je toch wel even de wedstrijd gaan rijden hier. Maar wij zijn eigenaren, we houden elk jaar een wedstrijd en daar wil ik heel graag de grond voor beschikbaar stellen. Want ja, dat is mijn hobby en dat is gewoon een heel leuke hobby voor heel veel mensen. De editie van volgend jaar krijgt een extra dimensie. Autocrossclub Het Veurle viert dan namelijk haar 40-jarig jubileum.